Overbelasting van het elektriciteitsnet of netcongestie is nu een groot probleem in Nederland. Belangrijkste oorzaken zijn de toename in aanbod van duurzame energiebronnen en meer vraag naar elektriciteit. Netcongestie is iets wat we een paar jaar geleden dachten van dat is misschien theoretisch in de toekomst een probleem. Robust is een samenwerkingsproject waarin onderzocht is hoe netcongestie aangepakt kan worden. De netcongestie zorgt ervoor dat eigenlijk alle woningbouw stopt. Dat we geen nieuwe laadpalen meer kunnen plaatsen. Dat bijvoorbeeld bedrijven niet meer kunnen verduurzamen. Het zet eigenlijk de hele ontwikkeling van de stad op de rem. Robust onderzocht een flexibel energiesysteem waarin elektrische voertuigen juist een oplossing zijn voor netcongestie op verschillende locaties. Slim en bidirectioneel geladen elektrische auto's en bussen zijn hierin flexibele energiebronnen die ruimte bieden aan het net. Met bidirectioneel laden kun je de auto gebruiken als opslag voor onder andere duurzame energie, zoals zon en wind. En die later op het moment weer terugleveren. Waardoor je 24 uur per dag duurzame energie beschikbaar maakt en tegelijkertijd netcongestie vermindert. Dan kunnen we daarmee de energietransitie enorm versnellen. Binnen Robust zijn we in samenwerking met Hogeschool Utrecht op zoek gegaan naar oplossingen met Second Life batterijen. Een Second Life batterij is een batterij die in een bus gezeten heeft, maar niet meer goed genoeg is voor de operatie. En op het moment dat er meer bussen aanwezig zijn dan dat er geladen kan worden vanuit het net, zodat dan die batterij bij kan springen. De samenwerking heeft ons opgeleverd dat we veel vertrouwen hebben in dat een batterij kan bijdragen aan het verminderen van netcongestie. Ik denk dat busbedrijven die volledig elektrisch opereren, wat natuurlijk vanaf 2030 ook moet, niet meer kunnen zonder slim te laden. Slim of uitgesteld laden van elektrische deelauto's gebeurt al jaren in Utrecht. Die data is in Robust gebruikt voor ontwikkeling van hardware en software. Sinds 2025 kunnen 50 deelauto's ook echt bidirectioneel laden en dat aantal wordt snel opgeschaald. Robust heeft dus sterk bijgedragen aan dat we nu met 50 Renaults in Utrecht actief zijn. 50 auto's die bidirectioneel laden, oftewel kunnen terugladen op het moment dat er een piek is aan vraag. Of juist gaan laden als er een piek aan aanbod is, bijvoorbeeld van zonne-energie. We zien nu al in de eerste cijfers dat dat een enorme vermindering kan betekenen van netcongestie. Omdat je met 50 auto's van plus 500 kilowatt naar theoretisch min 500 kilowatt zou kunnen. Dat is een megawatt aan vermindering netcongestie met zo weinig auto's. En dat is nu de impact die wij ook kunnen maken. Dat betekent bijvoorbeeld voor een wijk als Merwede Kanaalzone, die nu gebouwd wordt, waar 10.000 woningen komen. Nou, als we die deelauto nu kunnen gebruiken als opslag voor de stroom, die daar overdag wordt opgewekt en 's avonds nodig is, die 1000 deelauto's die er in dat gebied komen, dan heb je eigenlijk al bijna genoeg capaciteit beschikbaar om die wijk te kunnen bouwen. Het bijzondere aan Robust is dat naast technisch onderzoek ook sociale en juridische aspecten zijn onderzocht van het flexibele energiesysteem. Welke mensen willen gebruik maken van de oplossingen die we aanbieden? Wat kan er juridisch, wat kan er nog niet en wat zou er eventueel aangepast moeten worden daarvoor? Binnen het Robust-project heb ik onderzoek gedaan naar hoe eindgebruikers het slim laden van elektrische voertuigen beleven. En een van die dingen die mensen motiveren is dat zij zoveel mogelijk duurzame energie willen gebruiken. Een andere belangrijke reden, ze willen bijdragen aan het verlagen van netcongestie om te zorgen dat andere mensen ook voldoende energie hebben. We zien ook terug in ons onderzoek dat het vertrouwen in dat het systeem werkt een hele belangrijke voorspeller is voor de acceptatie van slim laden. De faculteit Rechtsgeleerdheid heeft onderzoek gedaan naar de regelgeving rondom congestiemanagement. Hoewel de mogelijkheden daar nu nog beperkt zijn, komen er een aantal nieuwe regels aan die wel veel mogelijkheden gaan bieden voor het inpassen van vehicle-to-grid om congestie te voorkomen. Netbeheerders, overheden, bedrijven en kennisinstellingen werkten in Robust samen aan het flexibele energiesysteem. Het project werd in 2025 afgerond. Hoe ziet de toekomst eruit? Ja, voor ons is het directe resultaat van Robust dat we kunnen laten zien dat het echt werkt. We krijgen een inkijkje in hoe die bidirectionele stad er over 5 of 10 jaar uitziet. Bidirectioneel laden kan echt substantieel bijdragen aan het verminderen van netcongestie. En wij zien nu dat niet alleen in Utrecht, maar ook in steden als Rotterdam, Amsterdam, Eindhoven en ook internationaal de vraag eigenlijk naar dit concept enorm toeneemt om die energietransitie in Nederland en in Europa te gaan versnellen.
Robust heeft hiervoor handelingsperspectieven ontwikkeld samen met overheden, netbeheerders, aggregatoren, flexaanbieders, locatiebeheerders en eindgebruikers. Het directe resultaat van Robust is dat we een oplossing hebben, een blauwdruk hebben gemaakt van vehicle to grid. Hoe je dat kan toepassen in diverse soorten omgevingen en waar partijen dus mee verder kunnen.